vandaag goed zijn. We hebben er ongelooflijk veel zin in vanavond. Echt heel veel zin in. Dat merkt aan iedereen. Johan Derksen, Helen Hendricks, René van der Gijp. En Roxanne Kneteman, ja! Vakantie komt eraan, de zon, heerlijk allemaal. Zomerkriebels. Ik moet je gewoon even compliment maken, Helen. Je hebt vorige week gezegd, dat programma half acht, dat wordt geprofessionaliseerd. We gaan naar een nieuw niveau toe, we gaan een hoger niveau, we gaan rubrieken doen, Het wordt beter. En daar hebben jullie vanavond al een voorproefje van gegeven, toch? Om half acht. Dat was bijzonder. Het was goed, hè? Het was echt heel goed, Johan. Het was goed. Fantastisch. Ja. Wat is jouw favoriete zomerhit eigenlijk? Nou, ik heb geen favoriete zomerhit. Ik heb alleen aandachtig zitten wachten onze zangeres die er zat. Die van mijn leeftijd, hoe heet ze ook weer? Patricia Pai. Ik was benieuwd naar haar vakantiebestemming. Ik denk, die gaat naar Brussel, naar Manneke Pies. Ja, maar... Nee. Maar dat was niet zo. Nee, dat was niet waar. Nee. Maar nu je er toch bent, wat is jouw favoriete zomerhit dan? Volare. Volare. Oh, geweldig zeg. En die verjaarde wel DJ Paul Stak. Maar wat was er? Wat, ik heb iets gemist. Wat je was hebt er echt dan iets ja, je moet wel terugkijken. Wat is er dan? Het is gewoon uitgezonden. Dat vind ik het leuke er altijd aan dit soort dingen. Dat het kan. Helen heeft met allemaal bekende Nederlanders aan de tafel gezeten. Die gingen vertellen over hun vakantiehit, hun vakantiefoto's, hun vakantiekriebels. Liefde. Liefde, ja? Ja. Nou. En nu? Een uur lang. Dat was het! Ja, hoe zat je er zelf bij dan? Dat is de fout die Talpa maakt. Die wil feel good tv maken. Maar het voelde helemaal niet goed. Want ik zat te kijken. Ik denk, ik was nou 5 minuten verder gegaan. Ja, ik zie hier Noah. Die zat er ook inderdaad. Wat ik er zelf van vond. Ja, hoe voel je het zelf? Ik moet heel eerlijk zeggen. Ik kwam natuurlijk gisteravond laat terug uit Tirana. Ja. En ik zag het draaiboek. Ik denk, oké, nou ja, ik had eigenlijk niet echt puff meer om goed doorheen te gaan. Ja, het waren dat heb ik hier iedere dag. Ja, dus wat dat betreft niet heel veel verschil. Het is prima voor een laatste uitzending. Ja. Was het de laatste? Het was de laatste. Ja. Oh, wat jammer. En dan vind ik het niet zo heel erg. Als we nou nu nog 6 weken door hadden moeten gaan... dan had ik hier niet voor gekozen, maar zij ook niet. Nee. Maar je moet ook af en toe 14 dagjes ertussen uitstappen. Ja, precies. En dan weer lekker werkt drie heel weken. Verfrissend. Ja, even gewoon even niks doen. Ja. Jouw favoriete vakantienummer? Ja, heb ik eigenlijk niet, als ik heel eerlijk ben. Nee. Nee, maar er zijn altijd van die kutplaatjes in de zomer. Van die niemendalletjes. Uit mijn bol van Hazes is wel een lekkere voor de zomer natuurlijk. Maar vanavond ga ik even uit mijn bol. Toch, Johan? Die. Jezus, ga jij waar gaat dit over, zeg je? Ga jij maar lekker uit je bol met je geverfde haren. Ja.